Dit is Meander in Oudebekeerp. Vanwege het 50-jarig bestaan van de KV Lintjo had de jubileumcommissie een topattractie naar de sporthal helle. Ja, we hebben nu een wedstrijd van het beste team van de wereld tegen het beste team van Friesland. Dus wat wil je nog meer? Erwin Swart zit voor het eerst bij Oranje, maar hier speelt hij toch mee LDODK. Is het liever in het Nederlands team spelen? Ja, je wil, misschien is het wel leuk om één bij het Nederlands team te spelen natuurlijk. Dat is altijd voor al het Friese publiek hier. Dat is hoe ik leuk ben. Maar ja, je bent al je eigen teamgenoten. En om ik voor Nederland gewoon zo sterk mogelijk zinstander eigenlijk te krijgen, is het gewoon belangrijk dat we mijn eerste spelen. Beide ploegen maakten er een onttrekkelijke wedstrijd van, maar betiden fraaie acties. Hier een treffer van Mick Snel voor Oranje. LDODK kan in de eerste helft knap bijblijven en Erwin Swart liet zien waarom hij het oranje seizoen de op één beste schutter van Nederland weer. Hij scoort hier de 14-15. Een kwaliteit die ook de bondscoach opvallen is. Je kan natuurlijk heel makkelijk scoren. Is lang, kan dus heel goed rebounden. En ja, je hebt geen leuke dag op het moment dat je tegen hem speelt. In de tweede helft rent Oranje uit naar een 36-26 overwinning en krijgen beide ploegen applaus voor de korfbaldemonstratie. Erwin Swart meldt hem weer bij Oranje voor het grote doel eind oktober, het EK in Portugal. Ja, dan komt het mooi toetje. Dan mogen we gewoon Europees kampioen worden. En dat is ik helder. Je mag gewoon, we zijn als Nederland favoriet en dat mag je gewoon wie meid zien. De bondscoach is tegen te spreken over de entourage in Friesland. Absoluut. Volgend jaar waar natuurlijk de WK in dezelfde periode voor de deur staan. En daar zijn we nu al de oefenwedstrijden voor aan het plannen. En ik denk dat ik deze regio vaker aan ga doen, want ik vind het fantastisch hier.